Een auto is woensdagochtend te water geraakt aan de Hofzicht in Wateringen ter hoogte van de kinderboerderij. De bestuurster, een oudere vrouw, raakte erbij licht gewond. Het ongeval gebeurde rond 11 uur. Volgens getuigen drukte de vrouw het gaspedaal in plaats van de rem. De auto reed vervolgens via een hek en de bosjes de sloot in. Omstanders haalden de vrouw uit het water. Ze zat na het ongeval op een stoel langs de waterkant. Over de ernst van haar verwondingen is niets bekendgemaakt. De brandweer onderzocht de auto en het water om te controleren of er nog meer inzittenden waren. Daarna bleek het een flinke klus om het voertuig weer op de kant te krijgen. Langs het water was geen ruimte voor een kraan. Uiteindelijk lukte het de brandweer en een bergingsbedrijf samen om de auto uit de sloot te halen.